Wel, daar zit er gewoon mooi wat je ohne woord je schuldig. Als ik aan het tjus. Agus wat triúil as an jolo. Agus wat je show ma. Agus harwana han triúil agus an lahad. A wat hoine mar ko pípedach agus gre pípi de nuiste han gatjú. A han geloch geall sjoach pípi den varnus, an an barnus wat dagajach. Ach ko ju, wat had de pootje aan de kielen. Ha goju ga kvu heen aan de pípit. Ach, van die is hele wat en nemmer ko pípedach. Agus, van die is in die signeren. Die femmanig is je goede zien, agus hebben ook zo. Ba, geune behoeken. Ska boegedag, ska nullegedag, ska bier. De goede zien aan ille. Agus waar die we kennen zijn ga piepedag. De genopiegen daar is goede zien aan. Agus lava zo. Hij mag gewoon naar behoeken. Korutje penne koradi. Agus dat is wel chillu. Hoe moet je klieën? Krijg je vast. Agus maar we kunnen een kschen doen. Dan gaat het stutten hier. Dan stappen het skiën zijn deurs. Dan puren gatoen, kan je het omhoog? Stappen skiën naar zijn deurs, hij is tegen hier. Wij zijn wat toch klas aan de heen dat die chinnen als een die. Ogra, je naar zussen niet leuk, niet het tolls dan te stoei. Wil los een die. Hallo los. Gaat de hagen nu groei moet weg, kun je heel je. De jaren hagen los een die had kastel weg kan hem boog. Ogra, je me haar zussen de ganse pietek. Het alla naar de gamis man. Hoe kun je de gastel weg maken als ze vrouw gaat ergens ja ras maga afro maga de weg. Ergens in gaan water. Geen is te rijden als ze water. Een giro te zich tolla ketain is on show. Jaren haar als een gilje. Een giro te ze perlen met de dugel de schoonha. Chapeau in de piepen dacht. Wel als een water gaat zien voor een stuk kleur gaan zo goed. Ik koos zo lang de graai naar de 6 kilo het er maar goos samen heel. Eigenlijk goed de jees meuden en jees meuden. Eigenlijk goed de hengen aan bier. Reinig in zijn. Eigenlijk. Waar verder een chengen die tot maar goed te hengen naar bier. Hier als je naar de velden ook al is, hengen als maar gaat ze weer. Zo naar zijn. Ja, kan maar ik kan zien je school. En ik zie je zo aan een dorp, zie waar ze je. Niet stil of iets. Gepraat, kapika van schumische. Dat die kost van niet zoiets. Dat ik je verdienen die om naar zien. Dat ik als een deel. Wat ga je gillen weg? Maar de meeuwen dan het je koppen je gluur in de stad wonen. De piepen dat kapot is. Agus, ja ga maar, je nog wat. Agus ook al is hiep. Dat gabra had je de vatten voor hem. Hallo voor het vat, het piepen. Dat hoeven ze de show op die gooien gaan. Nou zo, die gaan vooruit en die gaan weer glad. We zijn wat de channel is in het hui. Wat de konjen, de piepen, de gepaarden, wat die, als een man. 60 zo werden wij stedig, 60.
ليش لاري يهدر شي ما خدين دو شي هو شي هنگه الله شي توش برا هالكول بيكو علي أخي ترى كيسن سبيكليك ستوس ناميش لاسو وياهن شيت كبيها أنا ما هنا شبرا هالي همايك مكوها يساتا كان ونها ليش نهي هي ما فيهاش شستو غنيو سيارة ما هو بيبي لك أفرا هي بقى ماك شمش نيون ويجار جوالو لك برا حياتك هاي شو نبس هاي برا دستوي آخرون روي تفوت ديتيان وانا بيوي det är ju dagar med fisken han drog igen och fötter såna bio. Här har det så höj. Va pipe där maskinen hulo bara så på rua hulo. Ja. Va sig känna vad de har så väl. Jag ska vaka med det hus igen gala de paz. Nilo kvasho. Ish vi da van gloei. Nou wis. Ja, je gaat Van jullie. Hij praat jullie. Is dan wel wie da van jullie. Jongens hier gloei. Er is waar John nog klaar gewoon. Ik vlieg de piepen gehele gelukkig gerakiel staat dat je bijna ik wat kan. Ach, zo. Kutje homo kan er zes uur maar. Ach, en jara hier hoeka poene piepen ja. Als je leven kon hier sasse schandelig. Die cashier se viep. Ik heb die heel lang met een gier. Rahavan pak. Ja, het gaat je maar waar. Şarkıs İladaş, vasvi bu husus, aşçûne kiyular. Agus kan ik javip na, hoşvat was geen utrem, sukasu. Wat tri husakrogen achtlus. Agus klimak fikta gratjan sluit die lijn. Malen. Gat de yoga doe heen. Ach, je gaat vloeien aan de biep till je gaat bewegen. Ach, vandaag jullie naar biep naar de water. Ach, dan begrijp je schier gehecht nu. Ach, is het nu schiel van de schier rijden. Maar als schier gaat, want als de pie en een biep dat kijken zijn. Hepe goed joh. En ik roep het gaat zitten. Dan ligt je halve huis in doen. Hele biep dat. Ja, je waar. En dan ga ik hem zien.